greep jij me weer met mijn moeder op. Je moeder? Mijn moeder, ja. Mijn hele leven heb jij niets anders. Laat me uitspreken. Geef niet, ik hou van je. Waarom? Nog steeds. Waarom? Omdat. Omdat? Om jou. Je kent me niet, dus? Nou, ga dan maar weer naar binnen. Daar heb ik even niks te zoeken. Oh. Dus ik ben het alibi. Wat wil jij van mij? Jou. Je kent me niet. Je hebt me toen al die brieven geschreven. Ik heb jou nooit geschreven, dat weet je beter dan ik. Oh, dus je geeft het toe. Wat? Een lichte twijfel. Ik heb jou nooit brieven geschreven. Nooit. Dit briefpapier, dat heb je ooit bij mij aangeschaft. Misschien. Dus weer. Wat? Een lichte twijfel. Mogelijk dat wellicht... Waanzin! Ja, misschien. En nu? Geen idee. Oké. Misschien ben ik een residu, een overblijfsel, een afgespeelde grammofoonplaat. Maar ik ben trots op mijn groeven. Oh, god, de sentimentenlijn. De miljoenen barsten en snikken uit. Begint het? Zij begint! Kwapje. Oh, alsof jij niet zelf naar die ene arme tieren gaat. Onthoud jij je van en hou je in en confronteer me niet. Het komt allemaal te angstig dichtbij. Muis die brult, deurmatje. Onvoorstelbaar dat iemand haar leven lang uitsluitend en met open ogen... Als jullie er nu eens voor één keer en niet meteen met een waas voor de ogen en kop tegen... Als het ware via slinkse... Oh, onze tunneldeskundige. Wie? Meneer het middelpunt. Epicentrum van de hunkering. Makelaar in zuchten. Kunnen we niet... Dol van kneuzen, borderliners. Jullie en ik, als wellicht een gebaar... Een loos gebaar. Een bereid, een eerste schrede... Op drijfstand. Een even een staart. Wie weet, ik weet gelogen... Hou maar op, wanhoopsoffensief. Zorgmanager. We zien... Wat zien we? Zien we? We horen. Hij zei alleen maar doen de groeten en ik zei... Nee. Nee? Wat? Ja. Wat? Ah, doet er niet toe. Angst, hartstocht, leven, hunkering, zuurkool. Of alleen maar zo'n gestalt gesprekje. Of alleen maar zo'n gestalt gesprekje. Of van een echte jungle chicken. Ik luister naar de muziek die door de natuur gemaakt wordt. Ik luister naar de muziek die door de natuur gemaakt wordt. Oh, es el gigante. Estirándose las piernas. Dat zien we, horen we. Nee. Sorry. Geef niet.
Ik hou van je, nog steeds. Waarom? Omdat. Omdat? Om jou. Ik wil dat je me vasthoudt. Dat je mijn lul vasthoudt. Met je hand, met je mond, met je kut. Mannen die zich ook al een kut toe-eigenen vind ik weerzinwekkend. Ik wil je jezelf leren kennen, heb ik me voorgenomen. Maar je kent me niet, dus... Nou, ga dan maar weer naar binnen. Ik heb er niks te zoeken. Oh, dus ik ben het alibi. Wat wil je van me? Jou? Nee, maar je kent mij niet. Oh, ga ik maar weer naar binnen. Zeg, oprotten. Ja, dat is weg. Nee, ik heb daar nooit brieven geschreven. Dat weet je beter dan ik. Nee, dat was je wel bang voor, maar wel, mogelijk dat wellicht een... Nee, ik heb daar nooit. Waar ben jij nou bang voor? Maar dat briefpapier heb jij ooit bij mij afgeschaft. Nou dan. Wat? Een lichte twijfel. Mogelijk dat wellicht een... Waanzin. Misschien. Wat betekent dat? En nu? Dat je me vasthoudt, God Jezus.